Hi, goedemorgen, middag, avond, wanneer je dit kijkt. Leuk dat je kijkt naar mijn hobby YouTube kanaal. Ik ben net wakker. Ik heb losse haren vandaag. Ik weet het niet. Ik hou gewoon niet van los haar. Ik weet het niet. Maybelline. Vandaag zetten we Maybelline in het zonnetje. Ja, dit is ook een reden waarom ik niet van ons haar hou. Ik kan er niet afblijven. Zal ik het toch maar vast doen? Wacht even hoor. Zo, klemmetje erin. Volgens Leko was dat helemaal hip deze zomer. Klemmetje erin. En wat losse plukjes, ja. Maybelline. Ik heb van Maybelline ongeveer gepakt wat ik heb. En verbazingwekkend, nou, ik heb niet alles gepakt, want... Hier heb ik nog wat. En... Oh, die zitten daar. Ja. Verbazingwekkend viel dat reuze mee. Ik dacht dat ik minder had van Maybelline. Ik doe de primer van Catrice op. De Poreless Primer. Van Essence. Echt. Van Essence. Die echt heel goed blurt hoor. Echt heel goed. Kijk, de textuur blijft natuurlijk bij mij altijd zien. Omdat ik gewoon een oudere huid heb. Maar dit werkt echt goed hoor jongens. Het is voornamelijk hier mijn wangen die textuur geven. Dus daar smeer ik het over uit. We doen een beetje glow primer op. Dit is gewoon van Revolution. Zo. Oké, ik ben er klaar voor. Ja, dit is altijd een heel vervelend plukje. De enige foundation die ik van Maybelline heb is de Avitone. Die helemaal niet slecht is of zo hoor. Hoor je dat? Heel vloeibaar. Het spuit er echt uit. Het is heel dun. Zie je? Ik heb veel te veel.
Ik probeer gewoon iedere keer een klein beetje te pakken. Zodat de laag niet te dik wordt, weet je wel. Ik hoef niet echt zo'n cakeface. Ik neem het altijd helemaal zo mee. Zo. Ik weet het niet waarom ik dat doe. Dat doe ik gewoon. Neem echt iedere keer maar een heel klein beetje hoor. Daarom dip ik er zo vaak in terug. Ik heb echt veel te veel. De dekking is verbazingwekkend hoor van deze. Voor zo'n dunne foundation. De kleur is iets te licht, want ondanks dat ik niet van zonne hou, pakt je gezicht toch een beetje kleur af en toe, hè? Ik weet nog steeds niet wat ik van die spons vind hoor. Dit is de spons van Morphe. Zo'n microfiber spons. Maar ik weet nog steeds niet wat ik ervan vinden moet. Ik wil nog een beetje extra op mijn rode vlek hier. Zo. Dan heb ik een concealer ervan. En dan hadden ze alleen maar hebben ze zo'n stick. Maar op zich wel mooi. Met ook wederom een lichte dekking. Van het Avitone hebben ze ook een poeder. Ik weet eigenlijk niet helemaal precies waar het voor staat. Ik heb altijd de neiging te denken dat dit een poeder foundation is. Omdat hij toch ook nog wel een beetje dekking geeft. Zo. En dan spuit ik een beetje Max & More spray op. Om het poeder weg te krijgen. Ik zit te bedenken, ik blijf in de buurt hoor. Dat ik nog een Maybelline product heb. Maar helemaal achterin mijn... Heb ik de Maybelline Glass Spray. Hele zachte mist, waar ruikt het naar? Een beetje fruity. Een beetje fruity of zo. Basis ziet er gewoon echt mooi uit.
Tot mijn verbazing, wat ik niet heb van Maybelline, is een blush. Dus we gebruiken vandaag deze van Colourpop. Dat is deze kleur. Geen idee waarom ik niet een blush heb. Mooie kleur hoor, dit. Wat ik wel heb, is de City Bronzer. Echt, die heb ik denk ik al zeker 2 jaar niet gebruikt. Maar het is nog steeds gewoon een mooi naturel product hoor. Ik heb een gekke veeg hier op mijn neus. Wat ik ook heb is de Studio Chrome Highlighter. Face Studio. De haar eraan. Maybelline Brow Extensions. Dat is die zo'n chubby potlood. Ik vond hem altijd heel fijn, maar nu weet ik het even niet. Apart. Ik heb 2 palettes, of paletjes, de City Pink Edge en de Nude. Oh, hier zit iets los in. Er is er 1 gebroken. Oh ja. Oh, nu zit ook alles onder de zwarte. Oh, ik veeg het ook heel vrolijk uit nu. Even schoonmaken. We gaan de City Nude. Of zullen we gewoon... Nee, we doen gewoon dit. Ik heb een heleboel van die Tattoo Colors.
En ik durf te denken dat ik ze bijna allemaal heb. Maar dat weet ik niet zeker natuurlijk. Oké. Okay. Dit is de kleur... Weet ik niet. Die kleur. Wat ik het nadeel vind van deze is dat ze allemaal glimmend zijn. En ik hou nou eenmaal meer van mat. Zo, een klein beetje grijzig erin. Ik vind het gescheten. Even de wimpers krullen. En dan, ja, de Lash Paradise primer, want het is de enige die ik heb. Gewoon een heel dun laagje. Zo. En dan heb ik voor de lippen een aantal producten hoor, van Maybelline, maar ik heb gekozen voor deze. Dat is de Lifter Gloss. Maar bijna geen kleur. En ruikt heel erg naar kokos. De mascara. Ik heb de Bounce. De Curl Bounce. Is op zich fijne mascara hoor. Is helemaal niks mis mee. Zo, heel even hier heb ik een missertje gemaakt. Nog een klein beetje van die glass spray op, die echt zo... Heel fijn. Mist. En ruikt naar fruit, maar ik kan het niet helemaal.
Stella Look met Maybelline. Gewoon naturel, everyday. Een snelle look using alleen Maybelline producten. Goed gelukt, denk ik. Dit zijn leuke filmpjes, denk ik, vind ik, om te maken. Dat ik ook een keer kan zoeken wat ik echt al een tijd niet gebruikt. Dus ja. Dit gaan we vaker doen. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. Doei!